vastelovend is in aantocht. We weten alleen niet in welke hoedanigheid. Maar op een ruiver zien ze er kennelijk mee bezig. Want hij bestiert zoiets als de eyeweaver van een ruiver. Er staat een auto op de oprit. Ja, dat mag. Ziet je ook een uitweave van de ruiver? Nee? Nee, ik ben geen uitweave van de ruiver. Oké. Een paar leuke mochten zien. We rekenen straks wel af, hè? Dat is goed. 5 euro per foto. Dat is goed. Speciale aanbieding. Anja. Maar Anja mag de deur niet open. Breng die rozen naar Anja. Ik huurde toch een deur? Succes is binnen. We liggen onder de divan. Oh. Ja. Hey, goedemiddag. Is het al middag? Nee, het is al morgen. Marcel. Ja, Ja. klopt inderdaad. We waren eigenlijk op zoek naar een aardwief. Dat klopt, maar die is helaas niet thuis. Die is werken. Die is werken. Ja, ja. Kom maar. Jansen en Jansen. Ja, Zie ik. ja klopt. Leuk. Ja, dat kunt treffen. En de kinderen, Robin en Clancy. Ja. Jongen en meisje? Nee, 2 meisjes. 2 meisjes. Ja. Ja, want Robin kent ze voor allebei. Ja, dat klopt. Ja. Voor elk merk bruikbaar. Klopt. Wie ziet je aan de naam Clancy gekomen? Ja, volgens mij was een acteur die toen vrij populair was, maar ik ben even de achternaam. Oké. Ja, ik doe aan de schrijver. Nee, geen schrijver. Oké. Nee. Wat grappig. Ja. Maar omdat zich eigenlijk een beetje moest rooien daarna, dan heeft Anja waarschijnlijk de naam gekozen. Ja, inderdaad. En ik vond dat verder wel goed. Ik vond dat goed. Wie oud zien de meisjes? Die zijn al in de 30, 33 en 35. Oké. Ja, die zijn al het huis uit. Hey, en wat helpt het eigenlijk in, die eyeweaver van een ruiver? Wat doen die zo? Ja, je kunt een beetje vergelijken met een soort van prins, maar dan voor de vrouwen, zeg maar. Serieus? Dus ieder jaar wordt er een eyeweave gekozen. En ja, die mag dan ook voorgaan. Is Anja dat geweest? Dat is geweest, ja. Dat is in 2018 of 20. Ja, 2-3 jaar terug in ieder geval is zij eyeweave geweest. Maar was zij dan misschien wel het laatste eyeweave van ruiver voor de corona? Nee, er zijn er nog 2 nagekomen volgens mij. Ja. En wat duidt zo'n eyeweave dan? Ja, als die iemand is uitgeroepen? Ja, het is geen officiële rol. Maar ze worden wel bij verschillende activiteiten gewoon uitgenodigd. En ze organiseren ook zelf activiteiten. Kinoavond en aardwieverbal en dat soort dingen. Moet je er ook mannen bij zien? Bij het aardwieverbal niet. Nee. Goh. Op een enkele uitzondering na, maar... Ik probeer me toch iets bij voor te stellen bij zo'n zaal vol met folie. Ja. Oké. Ik ben er nooit geweest, dus... Nee, het liep me een enorme uitdaging voor bijvoorbeeld de geluidsisolatie van die ruimte. ja, het gaat houdt er best flink aan toe. Het ze ervan genoten? Heerlijk. Ja? Ja. Het had er al heel lang naar uitgezien. En toen werd ze eindelijk een keer gevraagd. En wie hield dat dan? Is er een commissie die dan ook... Ja, dat is een commissie en die zoeken iemand. En op een gegeven moment word je dan gevraagd, in november of ergens rond die tijd. En dan komen ze aan de deur met een smoesje en dan... Wordt zich erbij wie ze weer echt tegen vragen? Ja. Wie reageerden ze? Ja, heel enthousiast, heel uitbundig, zoals ze is. Ja? En, is wel een eroverganger? Ja, dat is wel iemand die voorop gaat met carnaval. Wat doet ze voor werk?
Bij de Jumbo hier in Belveld. Ja, cashier. Achter de kassa. Ja, ja. Dus veel mensen van een ruiver die kennen haar. Ja, ja, waarschijnlijk. ja, ja. En Oké. andersom ook. Hey, en wie heeft het Altwief gekleed? Ja, dat wordt meestal aan de persoon zelf overgelaten. Maar een beetje, ja, Boerenbroelofsachtig? ja, meestal wel, ja. En dat pakje, dat hij ze al? Of heeft ze dat... Nee, dat moest ze toen nog aanschaffen. Want, ja, dat weten we van tevoren natuurlijk niet. Maar daar heeft ze wel iets nieuws voor aangeschaft. Ja. Nou weet ik uit eigen ervaring dat bij een carnavalsprinsdukker ook nog wel eens wat mensen op bezoek komen. Of Mhm. dat de prins bij mensen op bezoek giet dat alle officiële activiteiten zijn afgerond. Wie was dat met Anja toen ze het Altwief was? Ja, ook wel. Dus, zoals ik net zei, het zijn allemaal geen verplichtingen of dingen die je moet doen. Maar ja, ze heeft wel ook de prins uitgenodigd en de jeugdprins en zo. Die zijn allemaal hier Die geweest. zijn allemaal hier geweest en achterom een feestje gehouden. Ja. Ja. Wie is dat dan voor dich als... want in de vastelovenswereld zien we eigenlijk allemaal gewend dat het vooral om de mannen draait, hè, de hoogheden Ja, en zo. vaak Hè. wel, ja. Nou kennen we natuurlijk ook de prinsessen. Wie was dat voor dich als man bij het Altwief te huren? Ja, best wel leuke ervaring om op die manier mee te maken. Ja, je hoeft weinig te doen, alles wordt geregeld. Dus, Door die alleen commissie? ja, ook. Maar ja, als je hier een feestje houdt, dan moet je natuurlijk wel van alles regelen en zo. Maar dat, kleine moeite voor groot plezier. Hè. De zus net van die giet voorop met de carnaval, Anja. Ja, die slaat geen avond over. Nee. Die slaat geen avond over. En ook geen glaas bier. Ook niet. Nee? Nee. En wist ik net zo'n onderovergang? Nee. Want ik wist niet zonder vasteloos. Nee, niet meer. Ja, in mijn jeugd zeg maar, ben ik wel veel uit geweest. En later ook wel met de Joekskapel. Veel met de Prinsenkapel, dus veel opgetrokken. Maar het werd op een gegeven moment te veel allemaal en toen ben ik er een beetje mee gestopt. Maak ze nog wel muziek? Ja, dat toch wel. Ja? Dat toch wel. Ja. Een big band en bij de harmonie en Oh, leuk. ja, Wat voor instrument? een trompet speel ik. Trompet. Ja. En nou ja, dan heeft dat natuurlijk ook grotendeels op zijn gaat gelegen, hè, met de harmonie. Ja, helaas wel, ja. Ja, we zijn vorige week weer begonnen. Maar daarvoor heeft het denk ik zo goed als stilgelegen, ja. In oktober een kleine opleving gehad van een paar weken, maar het was Ja, van korte duur. korte duur, ja. Hey, ziet je je actief als vereniging, als harmonie met concoursen of evenementen? Ja, in principe wel. Concours op dit moment niet. Want we hebben, ik denk dat we eerst ons jubileumjaar, we bestonden 150 jaar. Dus dat viel net tijdens de corona. Dus dat zal nog ingehaald moeten worden. Maar verder hebben we vaak een nieuwjaarsconcert en in de zomer nog een concert. Ja. Ligt iedereen nou hopeloos achter met zijn spel? Want niet iedereen Ja. oefent toes, hè? Nee. Ja, qua amateurs en zo, dan merk je toch wel dat je repeteert. Als je al oefent, ook veel minder als normaal natuurlijk. Want je hebt geen doel om naartoe te werken, dus dan de motivatie ontbreekt dan vaak. En dat, Ja. voor sommige verenigingen is dat wel funest Zien er geweest. bij je ook geleden weggelopen? Bij de harmonie, zover ik weet, niet. Nee. Afkloppen? Ja, zeker. Ja. Wel een gezonde vereniging? Ja. Redelijk, ja. We hebben nog alles redelijk bezat. Hè. Dus, maar we kunnen alle leden gebruiken, dus Deze. bij deze. Hey, Robin en Clancy in de 30, de dokters. Ja. Zien die het hoezoet? Ja. Waar zijn die gebleven? Eentje van die Rokkenbreuver en de andere in Remond. Lekker kort bij. Ja, dat wel. Ja. Oké. Ja.
Zien dat de carnavalsvierders? Ja, die Clancy hier wel. Die doet ook wel best mee. Is dat die hier op een ruiver woont? Ja. Ja, Oké, ja. dus die kennen ooit nog aardwieveren? Ja, dat zou in theorie zouden kunnen. Ja. Vanaf welke leeftijd kent ze eigenlijk aardwieveren? Dat weet ik niet. Ik weet niet of daar een minimum aan... Maar als je in de 30 bent, denk ik niet dat ze dat ik denk dat nog wel mos willen, hè? Vroeg is. Tot slot, wat denkt ze dat Anja het jammer vond dat ze niet toen was? Nu weer aan de deur Ik denk het wel. Ja? Ja. Nou, Anja, Misschien kun je even langs de Jumbo rijden. bij deze. Ja,